que je préfère, il n'a rien dit, mais il me... Bij een opera denk je net om Friesland. Maar in het Friesland van 1880 componeerde de Hazer Martinuskuil de komische opera Keep mon Wark. Het stiek hier verlen. Maar nou is de muziek uit een jongetje nieuw veromvang. Doet ik mannig faam vol baskje voor, doe vreunen weer uit shoot een banjer, whatever it may be. En dan zongt het koor, ho, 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 o vij uit shoot, ho, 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 o vij uit shoot. En zag je dat toch? Een boekhandelaar bracht de muziekboeken met partijen voor allerhande instrumenten bij het Tresor. Dat het uiteindelijk om een volslijne opera ging, dat hier eerst net in tro. Ik dacht, wat is dit? Maar wel dat het heel bijzonder was, want er ben eigenlijk... ik hier dus wel trouw dat het een Friese componist was. En er ben eigenlijk amper Friese opera's. Dirigent Schalling Hiemstra is mooi de muziek onder slag. Nevens hem hier componist Martinuskuil een soort talent. Maar een soort erkenning had hij in Friesland niet gekregen. Ik denk dat het voor hem ook heel moeilijk was. Want hier weer nog belangstelling voor opera. Nog mensen die het uitvieren konden. Hij had het mooi leefde voor opera als kreun, maar zonder volle verwachting denk ik dat er hier iets maar koer. Misschien komt de erkenning voor de opera van Skuil nog. De aria's worden op het stuit instudeerd. En op 29 augustus 2014 gaat het stuk uit 1880 nog een keer in première.